Goeiemiddag, vanmiddag beginnen wij met een reportageserie van boerenvrouw en boerenvrouw die het op Oeral binnen het Oeralfestival op Skilge. En de boerenvrouwtjes die komen aan op het eiland met een helikopter. De zeehondjes. Wat is wel mooi in die helikopter. Ik ben wel een beetje beroerd op mijn bellen. Ik wil het stijgen, man. Ga je gewoon beren worden? Ik heb een lunchpakketje van op een Friesland drinken. Mevrouw, die had ik nog. Maar zit er bij jou een pin bij? Een oranje pin? Oranje, ken je een oranje bezit? Ga jullie filmen met mevrouw? De helikopters, hoe is die film met alweer? Apocalypse. Ja, paperclips. Eucalypta. Paperclips. Kio die dan wel mevrouw, Eucalypta nou. Een mooie film. Bij Paulus de Haskebal. Nou, chef, we zijn er al, Has. We zijn er, ja. Nou, ik denk dat er nog binnen bij is. Precies, zo spannend. Skilge. De theater. Dat wordt gezellig. Dat is het Oeralfestival. Oh. Het Oeralfestival.